wat stalter shit meenemen. Uit de oude dekenkist weggehaald. Met wie ik ga trouwen, dat werk ik altijd wel. Ja. Kijk, zo was het, maar zo is het niet meer. Kijken naar mijn nieuwe vlog en hier vanuit Cape Town. Het is super gezellig. Het is een hele mooie week voor ons allemaal geweest. Want we zijn overal uitgenodigd, lekker gegeten, lekker gedronken, mooie locaties, een zonnetje gepakt en een beetje regen. Maar het was bovenal een fantastische week. Dus bij deze de productie bedanken, natuurlijk RTL4 en alles daarin, daarop en daarbij. We staan hier met een hele leuke stewardess en ze is zo ongelooflijk goed voor ons. Want we hebben alles gegeten, gedronken, hapjes, chocola, lekker eten. En tot overmaat van Amper krijgen we de keuze tussen een tuna sandwich en een heerlijke hamburger. Nee, het is geen gewone hamburger. Het is geen gewone hamburger. Nee, het is een Angus. Angus steak. Dat zeg je. Heerlijk. Na 11,5 uur gaan we nu landen. We staan bijna op de grond. Dus daar ben ik ook wel klaar mee, moet ik zeggen. Het is een heerlijke vlucht. Heel veel lieve stewardessen en leuke bemanning. Lekkere hapjes en eten, maar het is toch een kaleren eten. Moet ik eerlijk zeggen. Zijn er. Eén. Wat een vreselijke slechte productie dit. Dat je nog na een vlucht van bijna 12 uur nog een keer 2 uur in de rij moet staan. Ja, ik moet er door. Ik heb namelijk een afspraak. Meer dan al die andere mensen die gewoon... Ik heb een afspraak. Ja, zeg wie dan? Dat wil je heel graag weten, hè? Kappen. Nee. Als je gewoon in de rij staan, dat is iedere andere keer in Nederland. Huh? Maar ik heb gezien of we wat stalpen shirt uit de oude dekenkist weggehaald. 50 met een dit nog durf te dragen. Dat ik het hoor. Cookie de laatste vlucht. Ze heeft 61 jaar gevlogen en ze ziet er nog hartstikke goed uit. 61 jaar gevlogen, maar ik ga wel ophouden. Hoeveel jaar heb je serieus gevlogen? 41. Doe je normaal? Ik begon met 18. Ja, natuurlijk snap ik ook wel. Ja, nee, heerlijk toch? We zijn hier bij, hoe heet het hier eigenlijk, de Beef Cakes. En het is het staat het Laser and Glamour Club en Beauty, ja, ik ben benieuwd. Het schijnt hier van alles te gebeuren, leuke bediening, zingen, optreden, drag queens, wat is er nog meer, van alles. Ja, Gordon heeft het geregeld, dat zal wel leuk zijn. We eten hier vanavond met 52 man, dus dat is best veel. Dus ik heb daar heel veel zin in. Zo leuk! Waar ga jij dan? Vrouw van Goren moet opschieten. Maar ze mogen juist niet in het water. Oh. Kom, opschieten. Zeg maar. Nou, het is heerlijk hier 's morgens in Cape Town. We hebben hier wat overstekend wild. En we zien hier van alles in de tuin. Vogels, ganzen, er zijn... eekhoorns zie ik hier lopen. Nou, ik heb even een kleine frisse duik genomen hier in het water, omdat het vandaag is het voor het eerst eigenlijk echt warm, 22 graden. Alhoewel het hier in het water nog weinig van te merken is, maar het is volop genieten. En we gaan straks naar het en dan hebben we een en hoe leuk is dat? We hebben een met alle mensen en gasten en
ja, geluidsmensen en 72 man. En dat is in een paleis, dus daar heb ik heel veel zin in. Maar ik denk, ik neem nog even een duik. Dus ik hou jullie even op de hoogte. Greetings uit Cape Town. Bye bye. Even zin in, hè? Hey, okay. Lekker trouwens, schat. Ja, lekker serie feestjes, schat. We zijn er klaar voor. Moet ik een jasje meenemen erboven? Ik zou een jasje meenemen. Wil jij een jasje boven? Ja, ja, waar is die? Het is in Cape Town. Cape Town. Ja, natuurlijk. Oké, hartstikke goed. Ga even naar beneden. Jawel. Ja, ik heb al 4 kilometer loop ik op een berg. We hebben nog 8 te gaan, we moeten daar omhoog. Ik ga jullie later vertellen waarom dat is. En het is best wel heel pittig. Nee, beneden ligt Camps Bay. Prachtig, Zuid-Afrika. Maar ik had toch wel liever een klein karretje gehad waarmee ik naar boven ging. Maar goed, ik maak het nu af. 8 kilometer omhoog, dus het is wel te doen. Oké. Okay. Nou Bar, we zijn weer naar wat leuks, nee, maar wij zeggen niet wat. Nee, zeker niet. En wij weten ook niet helemaal wat. Oh, ik ben verbrand, zie ik in één keer. Kijk, ik moet hierin kijken, ik kijk altijd omhoog, ik weet ook niet wat het is. Ik zit gewoon naar mezelf te kijken, vreselijk. En we zitten hier in de auto met Wino, met Nathalie, met Joyce en met Hanna. En de dames zien er allemaal prachtig uit. Moet je even kijken zo. Rode lippen. Ja. We hebben een feestje, dat heeft iets te betekenen met een touch of red. Nou, dat is gelukt hoor. Ik heb mijn hoofd laten verbranden. Gezellig hoor. Jongens, een wit wijntje maar, hè, voor ons allemaal. Weet je wat nou het leuke is, Wino? Hij heeft alle grootste sterren van de wereld heeft hij gefotografeerd. Ik weet het. En dan wil ik toch heel graag apart met mij een speciale shoot maken hier in Zuid-Afrika. Hè, wil je? Ja, toch? Dat is prachtig hier. Ja, we zijn natuurlijk met die prachtige waar we toch allemaal in afwachting zijn van de met wie ik ga trouwen, dat weet ik namelijk wel. Nee, schat, ik neem mijn wijntje zo lekker, alsjeblieft. Oh, ja, dat heb ik ook liever. Laat eens proeven, schat, je mag proeven. Maar niet lekker? Maar wat vind je niet lekker aan? Ik ben bang dat het zoet is. Ik ook niet. Nee, vind ik wel gewoon een glaasje bubbels. Maar ik denk nou, dat het is wel te doen. Ja? Dat heeft maar er zit zout op de rand. Ja? Hoe heet jij, schat? Dat jasje. Moeten we stil zijn nu? Ja, want hij wil graag het geluid van die raak. Koud! Het is helemaal niet koud. In Nederland is het koud. Nou, hier is het koud. Zoom. We gaan nog eten dan. Heerlijk stijl. Ik wil dat die verwarming even hoog staat. Vreselijk. Wijt hem zo. We zijn niet voor uit te branden vandaag. Hé, Karel? Maar ja, we moeten door. Op naar de bruiloft. Gezellig. Hé, je hebt er zin in, hè, vriend? Nou, ik ook, hoor. Even uitrusten. Wat vind jij ervan? In één keer hap. Nou, ze weet zelf niet eens wat tussen 50 en 60 het verschil is, denk ik. Schatje. Do you have this one size bigger? Okay. Wat moeten we verder ook gewoon kopen? Nou, we zitten even gezellig om. Hey, dit is een drive eigenlijk. Maakt het niet uit. We zitten heerlijk gezellig. Sorry? Victoria Road. We zitten nu op de Victoria Road, hier op Camps Bay. Nou, het is natuurlijk een paradijs. We kijken hier uit op zee. En we zitten heerlijk te lunchen samen met Barbara. En met Hanna. Lekker, heerlijk. En met Wino. Bij de Paranga. Bij de Paranga. Het is een van de meest hippe tentjes hier in Zuid-Afrika. Ik zou niet gaan drinken, dus ik neem lekker een glaasje water. En wat doen die wijnglazen voor de gezelligheid? Staan die hier? Maar kijk maar, ze zijn gewoon leeg. Ja, ze zijn leeg. Ja. Oké, nee, ik geloof niet. Nou, even een leuk t-shirt. Kijk, zo was het. Maar zo is het niet meer. Tegenwoordig hebben we t-shirts, dus die zien er fantastisch uit. Dus ik ben er heel blij mee. Koud kaartje eraf. Oh jongens, wat duurt het lang voordat we er zijn? Schiet toch niet op. Ik zie dat Karel heeft zijn vrouw ook meegenomen.
Het schiet nog niet echt op. Jongens, we moeten door. We moeten naar de bruiloft. Doorlopen. Ik word er toch niet goed van. Wat een koelier eend. Ja hoor, jongens, we zijn er bijna. De wijn staat al klaar. Karel, loop je ook een beetje door? Laatste dag hier in Zuid-Afrika voor ons. Ontzettend genoten. Prachtig weer. Ik ga met bijna tranen in mijn ogen naar huis. Want het is natuurlijk vreselijk weer in Nederland. Maar goed, al het leuke komt natuurlijk een eind. En hier ook. Maar we hebben nog een heel groot feest. En wat daar allemaal gaat gebeuren, dat zien we allemaal wel. Maar we hebben er heel veel zin in. Zo denk je, het is niet veel, maar het was fantastisch. Heerlijk verblijf. En nu ga ik de bus in met Angela Groothuizen. Met nog wat leuke mensen van de tv om het feest te vieren. En we kleden ons zo om. Dus dat moet helemaal goed worden. Ja. Oké, okay. Heel veel zin in. En ja, het is mooi. Het is hier natuurlijk een sprookje. Dus ik denk het helemaal goed dat we een hele leuke dag hebben. Niet net. Vanmorgen. We zijn hier eventjes voordat de ceremonie gaat beginnen, drinken en drinken. Totdat alle gasten er zijn, zowel hier uit Afrika als in Nederland. Of waar dan ook vandaan. Nou, na een vlucht van 11,5 uur, ze hebben bijna geland. We houden hier boven Amsterdam. En dan ga ik me straks maar eens mentaal voorbereiden. Ik heb vanmiddag een optreden om 16:30. En vanavond mag ik nog een keer naar Oostenrijk. Daar ben ik ook nog op optreden om 11:30. Dus het is wel even pittig als je zo lang in de vliegtuig hebt gezet. Ik heb gelijk weer twee optredens terug. Maar goed. Als we er eenmaal bestaan, is het weer leuk en gezellig. Dus het komt helemaal goed. Ja, ik ben net geland hier op Schiphol. En na 11,5 uur vliegen was ik het ook wel zat. Maar ik moet nu weer optreden. Dus ik ga zo naar Utrecht toe. Groot feest. Dus ik gooi de beuk erin. Hallo. Ja. We zijn in het Beatrix Theater in Utrecht. En we gaan zo optreden voor farmaceutische fabriek. Hoe heet het ook alweer, jongens? Ik weet niet eens hoe het heet. Nou ja, in ieder geval, het zijn er 12 of 1300. Mensen, en ik heb er heel veel zin in. Ik ben nog een beetje verreisd van de vlucht van vanmorgen, want 11,5 uur is natuurlijk niet niks in een vliegtuig. Maar ik doe voor niets aan de hand. Dus ik neem een hele kopje koffie, het zijn lekkere hapjes. En de mensen zijn weer erg lief, zoals altijd. Dus ik ga er wat van maken. Ja hoor, we zijn op weg naar Oosterwijk. Daar ga ik zo direct optreden op een heel leuk feest. Ongeveer 200 man en ja, we doen best veel in 24 uur tijd. Het is 11,5 uur vliegen, het is optreden in Utrecht, nu weer optreden in Oosterwijk. En ik vind het nog steeds leuk allemaal. Dus wat dat betreft is er niets aan de hand. Nou, heel leuk. We zijn nu in Oosterwijk. De reden is dat hier een bedrijfsfeest is met een paar honderd mensen. Ja, vanmiddag het opgetreden in Utrecht, dus ik ben wel gelijk weer aangekomen naar de reis in Zuid-Afrika. Maar het ziet er wel weer beeldig uit hier. Superleuk dat jullie weer hebben gekeken naar mijn nieuwe vlog en heel veel dingen hier vanuit Afrika. Nou, dat was voor ons natuurlijk een fantastische week, want we hebben prachtig weer gehad. We hebben ook best wel een beetje slecht weer gehad. We hebben heel veel dingen weer gezien, camps bij en we hebben hierbij zijn we. Prachtige wine cellar met alles erop en eraan, prachtige landhuizen, leuke feesten en nou, ik kom hier snel terug, want het ziet er geweldig uit. Dus mocht je het leuk vinden, like it, doe je duimen gezellig omhoog. En je kunt gewoon abonnee worden, dat kost je helemaal niets. En dan kun je mij gewoon blijven volgen als je dat leuk vindt. Super bedankt en de groetjes van Geert.